Welkom dames en heren, dit is de Halloween lezing voor de lukmensen. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Dit is een special series vanwege doordat het wordt meer mystical. Vanwege doordat heel veel mensen realiseren niet dat op 31 oktober de mysterious, de veil zijn dunne, oké? Dus de portal voor the unseen, the mysterious, is geopend op 31 oktober tot en met 31 januari. Oké, voor sommige mensen ik kan lopen tot 31 maart. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt. Bedankt voor de terugkomst in deze periode, omdat de reading is timeless. Dit is voor 21 dagen. Als je bent op de 5th direct dimensie, als je werkt in de 5th dimensie, dit is voor 21 dagen. Als je werkt in de 4e dimensie, dat is 2 keer 21 dagen. Als je werkt in de 3 dimensie, je krijgt 3 keer over 21 dagen, oké? Dus het is een tijd voor manifesten. Manifesten is niet voor slechte dingen tegen anderen doen, maar het manifest is to manifest positieve energy in je leven. Het is niet een period om nieuwe liefde in je leven te manifesten, oké? Dus dat moet je best wel weten. Deze Halloween lezing is voor de Waterman, de Weegschaal en de Tweelingziel. Is voor de Waterman, de Weegschaal en de Tweelingziel. Nou, manifestation is vragen om genezing voor jezelf, genezing voor je familie, genezing voor dingen. Vraag voor een nieuwe auto of help, financial help, een nieuwe baan. Dat is wat deze tijd voor manifestatie is over. Dus mensen kunnen gebruiken verschillende manieren om manifestation om te doen. Oké. Dus we gaan even kijken. Wat je gaat even merken en zien is dat de mensen dat affect je als je gaat manifesten, issues en situaties voor de volgende 21 dagen. En het depends on welke tijdlijn ben je aan. Oké? Dus ik zie communicatie en je staat op. Communicatie en je staat op tegen iemand dat is een vrouw. Ik ken je moeders en je ouders, je moeder en je vader. Vanwege doordat ik zie dat de energy vibration van jullie lukt mensen werk met de vuurmensen, de ramlio en boodschappen of Jezus mensen om issue en situatie op te lossen. Oké? Dus ik zie sommige van jullie communiceren met, ik ken een zus, deze persoon is 45 jaar en ouder. Ik ken een issue met een organisatie. Sommige van jullie, je kunnen realiseren dat je ouders gaat gescheiden. Of er was een issue tussen u en je ouders. Dus ik zie de rechtbank, dat soort van ding, organisatie, conflict. Waar there could be oneerlijk dingen dat 2 personen hebben gedaan. Deze 2 personen zijn en hier is Waterman. Deze 2 personen komen op als een moederlijke figuur. Maar ik kan 2 personen in een organisatie dat hebben onterecht bij u gedaan. Ik zie dat een organisatie brengt down de leugens en deceptiveness van een ramlier of een boodschatter, man of vrouw, 45 jaar en ouder. Dus dat betekent dat deze 2 mensen is 45 jaar en ouder. Whatever the issue en de situatie dat je hebt mee te maken met deze mensen. Ik zie die einde komt omdat de energie van de toren. Ik zie communicatie, de energie van de toren. De eind komt over een issue en een situatie. Omdat je gaat het manifest dat whatever that issue en dat situatie is tussen u en deze mensen. Dat een eind komt hiervoor. Sommige van jullie has een issue met jongere mensen. Ik ken kinderen,
maar ik ken gewoon mensen op je leeftijd, 18 tot 45. Je hebt mee te maken met de stiermaak of steenbok. Eigenlijk, sommige van jullie hebben mee te maken met de stier. Daar is de energie van de stiermensen, oké? Dan dan de Leo's. Oké, dus sommige van jullie hebben mee te maken met de stiermensen en de Leo's. En sommige van jullie hebben mee te maken met de vismannen. En het heeft iets mee te maken met geld. Dus whatever the issue en de situatie is, deze issue en situatie komt best wel op. Nou, er is een issue met de family en daar is geen geluk. De family, je gaat manifest en oplossen en geluk voor de family en dit gaat best wel gebeuren. Sommige van jullie hebben mee te maken een issue waar een ontrek dingen is bij jou gebeurd. En het heeft mee te maken met een man, dat is een ramleier of een boodschatter. En daar is heel veel conflict en de waarheid komt uit om de deceptieve situatie en de deceptiveness dat hij heeft gebruikt om een issue of een situatie. Oké, ik zie communicatie en touwen momenten voor de dame en ere. Als het je moeder of ouders of andere mensen, het touwen moment komt voor de twee. Ik zie een situatie waar samenwerken. Ik zie dat sommige van jullie krijgen extra geld van een viskreef of scorpionnetje. Ik zie dat sommige van jullie gaan besluiten om een einde met een relatie of een connectie met een stier, een ram of steenbok persoon tussen de leeftijd van 18 en 45. Ik zie dat sommige van jullie gebruiken, sommige van jullie gebruiken, there was an issue met een Leo. And whatever the issue is met this Leo, it komt tot een eind, oké? Dus sommige van jullie hebben echt een issue met een Leo en een boodschatter dame, maar het komt tot een eind, omdat ik zie dat een organisatie, een institutie, een organisatie heeft de waarheid gezien over de leugens en deceptiveness. Wat is gebeurd? Over de leugens en deceptiveness. Wat is gebeurd? Sommige van jullie dat hebben broer en zus, dat is stiermaak of steenbok of ram. Leo of boodschatter. Ik zie dat whatever the conflict of the issue was in the family, dit wordt opgelost. Oké? Dus vandaar. Niet vergeten de organisatie. Heel veel van jullie hebben issues en situaties met organisatie. De nummer voor jullie is 3 en 9. Oké, dus de nummer voor jullie is 3 en 9. En de 3 en 9 komt op dat als je gaat even manifesten, gebruik 3 of 9, omdat de manifestatie, energy vibration voor jullie eermensen is on de 3 of de 9. Dus de weegschaal. De weegschaal mensen kunnen de nummer 3 energie gebruiken. En de tweeling kan de nummer 9 energie gebruiken. De Waterman kan allebei energies gebruiken. Oké? Dus de Waterman zal op 6 even gaan vallen. Dus ik ga het even uitleggen voor jullie. Ik zet het bij de video. So this is the Halloween mystical 21 dagen period voor jullie. En dit is best wel leuk, positief. Dus geniet daarvan vanwege doordat the magic is here. Now, we hebben sommige van jullie dat komt achter informatie over je family. Sommige van jullie, je winsten en droom over een weegschaal persoon gaat niet in de vervulling. Met een organisatie, je kunt een conflict met de organisatie. Dit gaat niet in de vervulling voor jou. Ik zie dat je moet even stevig in je schoenen even gaan staan.
met deze issue en deze situatie. Dus dat komt uit voor jullie. En wat zie ik hier is dat sommige van jullie, daar zijn, daar moet communicatie, er is geen communicatie tussen u en je family. Whatever the issue is en de situatie is, daar is absoluut geen communicatie tussen u en je family. En je houdt gewoon stilte. En ik zie dat je wil gewoon een nieuwe start. Dus je kijkt gewoon vooruit. Maar de communicatie is nog niet daar. En dat ga je manifest. Oké, dus via de mystical energy, mystical time. Je gaat dat even in je leven even gaan manifesten. Ik zie de energy en de central is dat meestal van jullie wil nieuwe situatie gaan manifesten in vooruit. In het leven vooruit. Dus dat wil jullie bring in. Er is een offer waar sommige van jullie een offer zal binnenkomen. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe zakelijke offer, dat soort dingen. Het gaat best wel komen, maar je moet het manifesten. En heel veel van jullie komen achter informatie dat je was niet van de hoogte over je werk. Oké? Over je project, over je zaken. Dat je kunt achterkomen iets wat je had niet geweten over je werk of over je project. Oké? Maar dat is best wel goed. De 3 van tones, omdat daar is een situatie waar collaboration. Mensen wil gaan collaboreren with jou. Oké, mensen wil echt met jou gaan collaboreren. Sommige van jullie gaat echt misschien in de huwelijkbootjes met ja, dat is mogelijk. Oké, dus dat is mogelijk voor jullie, dat soort issue en situatie. Nou, ik zie vooruit. Sommige van jullie wil vooruit, maar zoiets is jullie moeten opstaan en gaan daarvoor. Zoiets is jullie blijven achter, weet je. Just staan daarop en ga daarvoor. Sta op. Je krijgt de energie om dat te doen. Heel veel van jullie hebben issues met organisatie, instituties. Mensen op de workfloor, situaten met de workfloor. En nu is het tijd om even te manifesten, oké? Er is heel veel situatie dat speelt omdat jullie krijgen 7, waar jullie zijn en is op zoek naar iets nieuws in het leven. Je manifest wat je wil voor de kerst. Je manifest wat je wil om binnen te komen. Sommige van jullie staan teken op en iemand tussen de leeftijd van 18 en 45. Oké, dus je staat stevig in je schoenen over deze persoon en de situatie. Ik zie de energie van de visionair. Ik zie dat geld, als je gaat netwerken, dan ga je heel veel geld verdienen. Als je gaat echt netwerken, heel veel geld ga je verdienen. Als je hebt je eigen baan of je bent op zoek naar uitgebreid van netwerken, dat soort dingen. Nou, als ik kijk in de kruis, is daar de energy of 7 nogmaals, oké? En de energy of 7 komt best wel op, omdat het is zoiets als manifestation is over, je manifest nieuwe dingen in je leven. Daar is direct en een organisatie. Daar is heel veel van jullie hebben issues met onttrekken, issues en situatie, onttrekken. Een organisatie of onttrek gedaan. En je hoop en je wens om whatever deze onttrekken in deze issue is, dan komt daar best wel een oplossing hiervoor. En dat is wat jullie zijn op zoek voor deze Halloween lezing. En dat is een 21 dagen, dus als je vibrate in de 5th dimension, is de volgende 21 dagen van 31 oktober. Als je is in de 4e dimensie, is de
21 dagen na de eerste 21 dagen. Dus whatever the issue is, there's a balance. There's a balance tussen u, een situatie met een organisatie, een groep van mensen gaat best wel binnenkomen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve alignment van energy. Ik ga het even zeggen namaste. Als je wil een lezing voor jezelf om te leren, om te manifesteren, kan je even use de link en ga naar zielzoektuig.nl en order en lezen. Dames en heren, namaste tot de volgende keer.